Britse humor is altijd leuk en Britse woordgrapjes ook. Beste reizigers, goedemorgen. Vandaag wordt echt een super saaie vlog. Dat is wel jammer, want het is nummer 100. Maar er moet gewoon weer gewerkt worden en er moet hard gewerkt worden. Dus ik ga eerst eens even wat te eten halen. En dan merken we het wel. Misschien heb ik vanavond nog wel tijd voor wat leuks. Het is geen echte koffie natuurlijk, maar het is beter dan geen koffie. Proost. Nou, het is al laat. Ik ga even richting de stad om te kijken of ik daar nog wat te eten kan vinden. Dat doe ik natuurlijk met de tram. En ik was me aan het bedenken, word ik nou blijer van een trein of van een tram? Want ik word eigenlijk ook wel heel blij van trams. Ze zijn hartstikke flexibel. Comfortabel. En die maken dat laatste stukje van je reis, van een lange reis in ieder geval, toch echt wel heel veel zinniger. In het specifieke geval van Manchester hebben de trams toch een groot voordeel. Want de treinstations, de grote treinstations, die liggen een beetje aan de andere kant van de stad. Victoria ligt in het noorden, Piccadilly ligt in het zuidoosten. En de enige verbinding tussen die twee is om de hele stad heen. Dat heeft er natuurlijk mee te maken dat die stations ooit door verschillende maatschappijen gebouwd zijn. Ergens 19e eeuw. En er is ook wel over gesproken om een tunnel te maken onder de stad door. Maar dat was natuurlijk veel te duur. Maar met de tram heb je die bijna niet meer nodig. Want je kunt gewoon in een minuut of 10 van het ene naar het andere station. Het allergrootste voordeel is natuurlijk dat je met een tram allerlei kleine voorsteden, zoals Sale waar ik nu ben, kunt bereiken op een simpele manier. Zonder stomme, smerige, misselijkmakende bussen. Wel jammer als jouw tram net wegrijdt als je eraan komt tappen. Goed, dit is ook eten. Britse humor is altijd leuk en Britse woordgrapjes ook. Dus de waarschuwing dat je vuil netjes in de afvalbak moet gooien is ook grappig. En zo komt er een einde aan een saaie 100ste vlog. Sorry, maar mijn leven is soms ook wel eens saai. Vooral als ik veel moet werken. Hartstikke bedankt voor het kijken. Nou, alweer 100 vlogs. Hashtag Orabi. Elke dag vers. Meestal om 5 over 4:30. Tot morgen.